eindelijk, na 4,5 jaar, toch weer gedeelte van de baan open. We hebben maar de helft van de baan, de andere helft is niet betrouwbaar. Maar toch, voor de jeugd is het ideaal. Werkkelkers niet meer. Hopeloze zaak met die werkkelkers. Ja. De ene keer bloos hoeven alles en de andere keer zeg je, ja jongens, ijs is onbetrouwbaar, dat niet op. Ja. En dat is, nee. Als ik morgens wakker word, dan zie ik het wel. En dan denk ik, ja jongens, ik heb toch lief. Ja. Geen post. Maar het was een beetje moeilijk, hè, want er lag een hoop sneeuw op. Ja, er lag er weer aan 2 centimeter sneeuw, dus met de ploeg met elkaar toch gedeelte van de baan schoongemaakt. Achterste gedeelte kon niet, daar zijn we doorheen gegaan. Het was ijs te dun. Dit is de ideale omstandigheden nu wat we overgehouden hebben en dat is perfect ook voor de jeugd. Maar de jeugd speelt toch meestal en de baantjes trekken, dan is het toch niet erbij. Dan rij je alleen maar voor de groten en de groten die zeggen ja, laat maar gaan. Het is nou maandagavond, het is best druk zo het begin vanavond. Ja, het is geweldig. Ik geniet met volle kleuren. Dat is iets wat ons hart heel goed doet, vooral hier van de jeugd van ADO. Ja jongens, het is 5 uur! Ja! Ja? Oké! Vandaag het voorleesfeest, want de Nationale Voorleesdagen die beginnen volgende week en dan starten we vandaag al. We hebben vanochtend al het voorleesontbijt gehad met de burgemeester en de kinderen van de Voorleesexpress. En we hebben nu ook weer gewoon voor kleuters en peuters om naar de voorstelling te kijken die hoort bij het bekroonde prentenboek. En dan gaan ze zo meteen lekker knutselen. Dan gaan ze een walvis maken, want de walvis is de hoofdpersoon in het bekroonde boek. Ja. Van wie is die voorstelling eigenlijk, het gezelschap die dat doet? Oh ja, dat is een lastige vraag. Ze heet Katjusja, ja. Principato. Ja, ik wist het nog. Ze heeft een hele mooie naam. Ja. Ja, ja. En dan komen ze uit deze kantrij? Zij komt uit Enschede. Ja. Oké, dus ja. Dat is allemaal in de buurt. Ja. En zij vertelt het verhaal van de walvis. Ja. En de kinderen gaan er straks op door met de tekeningen of niet? Ja, dus dat ene bekroonde boek, dat wordt dan de komende tijd op heel veel verschillende manieren verwerkt eigenlijk. Dus ze gaan hier nu knutselen, maar op school komen eigenlijk alle scholen en kinderdagverblijven, die werken ook dan weer met dit boek. Okay. Dus, en eigenlijk de rode draad in het verhaal is vriendschap en eenzaamheid, dus het weer moeten laten gaan van een vriendje. Oké. Dus leerzaam voor de kinderen, hè? Ja, ik vind het wel, het is een heel mooi verhaal dit jaar. Ja. Dit gaat nog een hele weekend door? Of ja, het begint officieel woensdag met het Nationale Voorleesontbijt. En dan is het zeg maar anderhalve week, net als de boekenweek voor de volwassenen is ook anderhalve week, voor kinderen ook. En de voorleesdagen ook. En dit is een soort voorproefje of zo, dit weekend? Ja, wij hadden zoiets van, we gaan goed van start, wij gaan dan vast wat vroeger. Ja. Ja, dus dit is voor ons nu de aftrap. Jullie zingen mee.
We zijn vandaag bij Theater Hof 88 in het kader van het Nationaal Theaterweekend. Naast mij staat Joris Kemps. Meneer Kemps, wat kunnen we vandaag verwachten? Nou, we hebben vandaag een open huis in het kader van het Nationaal Theaterweekend. En dat betekent dat we vandaag rondleidingen gaan geven door het hele theater. Mensen die komen ook overal achter de schermen waar ze normaal nooit komen. We leggen uit een stukje geschiedenis van het theater, hoe het tot stand is gekomen. En wat er overal gebeurt en hoe het ook werkt om een voorstelling te kunnen brengen. Dus ze krijgen echt een kijkje in de keuken vandaag. Okay. En daarnaast is er voor kinderen, die kunnen gesminkt worden in de kleedkamers, achter de spiegels met de lampjes. We hebben een loterij en mensen krijgen een kopje koffie en thee. De bedoeling is dat het een hele leuke middag wordt. Dus voor elk wat wils, begrijp ik. Ja, we hebben geprobeerd aan jong en oud te denken wat dat betreft. We hopen dat er veel belangstelling is vanmiddag. Hoeveel bezoekers verwacht u? Ja, we hebben geen idee, want dit is voor het eerst dat wij een open huis organiseren. Er kunnen er 50 komen, maar er kunnen er ook 500 komen en alles wat ertussenin zit. Ik hoop natuurlijk een beetje het laatste, maar we hebben echt geen idee. Heeft u zelf een favoriet plekje waarvan u zegt, nou, hier zit ik doorgaans het liefst? Ja, dat is toch in de theaterzaal. Ik sta zelf altijd aan de deur om de kaartcontrole te doen bij de voorstelling. Dus dan zie ik alle mensen al binnenkomen en dan zie je de spanning en dat mensen er zin in hebben. En om dan zelf ook de voorstelling mee te maken en te kijken van nou, hoe reageert het publiek erop? Hoe gaat het met de artiest? We hebben ook vaak try-outs. Dus dan kun je na afloop een artiest ook feedback geven op hoe het gegaan is. Dus ik zit het liefst wat dat betreft in de zaal. Ik denk dat hier voor elk wat wils is om te verbazen, te ontroeren, te verrassen. Om gewoon heel veel plezier te hebben. De deuren staan wat dat betreft altijd open bij ons. Niet alleen vandaag? Nee, inderdaad. Altijd is iedereen welkom. De hele week en het hele jaar door. Heel veel kindertjes en hun moeders en vaders en opa's en oma's waren afgekomen op het nationale voorleesontbijt in de openbare bibliotheek. Het duurde even voordat iedereen goed zat, maar toen kon Philomena dan ook voorlezen uit De Kleine Walvis. Dit ben jij ook. Hebben jullie die ook op school? Ja? En misschien, ik heb ook enkele kinderen gezien die zaterdagmiddag al waren bij de voorstelling. En nu ga ik het verhaal vertellen. Ja? Zijn jullie er klaar voor? Ja. Ja? Boy woonde aan zee. Samen met zijn vader en wel 6 katten. 6 katten. Veel, hè? S'morgens ging de vader van Boy al vroeg naar zijn vissersboot. Dan bleef hij de hele dag weg. Hij kwam pas weer thuis als het donker was. Nee? Ga maar even zitten. Ja? Ga ik verder. Op een nacht raast er een storm rond in huis. Hoe klinkt het als het stormt? Wie weet dat? Hoe klinkt het als het stormt? Wat hoor je dan? Als het geluid is. Wat voor geluid? Onweer. Onweer. En wat doet de wind dan? De
blazen. Hoe hard blaast dat? Wie kan heel hard blazen zoals de wind? Allemaal, heel hard. Ja, en dan hebben we ook nog onweer. Wie kan de onweer doen? Hoe klinkt onweer? Blaas en onweer. Ja, nou allemaal. Hard blazen en onweer. Goed zo. Zo harde storm was het. Ja? Maar 's morgens in de ochtend ging Boy naar het strand om op te kijken wat op het land was achtergebleven. Wat zou er op het strand kunnen liggen na een storm? Wie? Niemand? Flessen? Van alles, hè? Hij rende naar het strand en kon zijn ogen niet geloven. Ja? Allemaal weer bij het verhaal? Er was een kleine walvis aangespoeld. Ja? Ja? Een kleine walvis. Wat gaan wij doen? Wij gaan met z'n allen één trappetje omhoog en dan wacht ons ook een ontbijtje. Een ontbijtje dat iedereen wel lust. Witte boterhammetjes met jam en chocopasta. En gezond fruit toe. Vind jij voorlezen leuk? Ja. Ja, hè? Kan je zelf al een beetje lezen? Ja. Nee, hè? Mooi plaatjes kijken, hè? Welk boek vind jij het mooiste? Van de Mol, hè? Van de Mol. Ja, die wil weten wie er op zijn kop gepoept heeft. Ja. Wanneer lees je dan voor? Tikkie tik. Kort slapen gaan. Dankjewel, Nina. Dag. Fleur heeft je nodig, in de keuken. Oh, is alles goed daar? Nou, geloof het wel. Oh. Er wordt een hoop afgezocht en er hangt een bol stoom, maar ik geloof wel dat ze het redt. Oh, ik kan maar beter even vragen wat ze wil. Het gaat over het onvermogen. Eigenlijk is dat de ondertoon van het stuk. Het gaat over een gezin met ouders en kinderen en grootouders en nog een broer en een zus. En die hebben met elkaar gezellig, gaan met elkaar eten, omdat er iets besproken moet worden. En nou ja, dat wil dus niet. Dus het libellenplaatje, zal ik maar zeggen, van de prachtige tafel en de mensen allemaal verzorgd en leuk gekleed en de tafel prachtig gedekt en het hele huis gezellig. En de kinderen ook nog leuk. Het eten lekker, dat kreeg de gastvrouw niet voor elkaar, dat kregen ze allemaal niet voor elkaar. En dat is het onvermogen wat ook met Kerstmis en met al die feestdagen en zo wordt opgeroepen door libelles en dat soort bladen. En dan zijn ze bij elkaar om iets te bespreken en dat vertel ik nou maar niet, want dan heb ik de helft van het stuk geef ik weg. Dat is niet leuk. De groep bestaat op het ogenblik uit 3 mannen en 4 vrouwen. We hebben er dus een jonge vrouw bij gekregen. Heel leuk en heel blij mee zijn we ermee. En we hebben er 2 pubers in. En we hebben er nog een stuk of 7 kinderen in. Plus een peutertje van 1,5. Nou, die spelen die geen grote rollen. Maar die dartelen wel zo af en toe er even doorheen. En niet alle 7 tegelijk. We doen het bij groepjes, elke voorstelling een paar. Maar dus dat maakt wel dat er toch een beetje een andere bezetting op toneel staat dan gebruikelijk. Waarom zou eigenlijk iedereen uit de omgeving Almelo in ieder geval 1 van de 3 voorstellingen eens moeten bekijken? Omdat het zo verschrikkelijk leuk is dat in Almelo zo'n enthousiasme is voor amateurtoneel. We hebben 2 hele goede groepen. Dus de groep September is ook heel leuk. Deze groep is ook heel leuk. En dat zijn hele leuke voorstellingen. Voor iedereen betaalbaar. En het hoort bij een stad. En ik vind ook dat je naar moet gaan kijken. Ja, welkom. Welkom is al gedaan. We zijn bij de tweede avond van een reeks van 4. En dit is weer een beeldvormende avond. Vandaag wordt weer veel informatie verstrekt en dat doen we dit keer actief vanuit. Je krijgt dan wel van, oh, maar dat zijn allemaal privégegevens. Daar kan de gemeente niet achterkomen. Daar kunnen ze dus wel, want belastingdienst van de gemeente. Ja. Als ik in juli in de bijstand kom, heb je geen recht op bijstand omdat je waarschijnlijk te veel hebt verdiend. Ja. Vraag je wel toeslagen aan, zit je daar erop weer, moet je ze allemaal terugbetalen. Dus eigenlijk
gooi je mensen allemaal in de schulden. Ja. Okay. Ralf van Dijk, je zit in een rolstoel en je wil wel werken. Ja, wel graag. Nou, waar het probleem hoofdzakelijk is, ik ben dan een nugger, een niet-uitkeringsgerechtigde. En daar wordt gewoon minder aandacht aan besteed. En die komen onder in de laten liggen. Waar leef je daarvan? Mijn eigen vermogen, waar ik hard voor heb gewerkt, voor als zelfstandige, opsoepleren. En dat is het. En als het op is, is het op? En als het op is, is het op. En dan mag ik een bijstandsuitkering aanvragen. Voor bedrijven is het soms moeilijk en eng. Die weten niet wat ze ermee kunnen doen. En voor de gemeente ben ik niet interessant genoeg, omdat ik geen uitkering geniet. Wat voor werk heeft u altijd gedaan? Ik ben altijd zelfstandig ondernemer geweest en in metaal. En wat zou u nu nog kunnen? Nou, metaal is toch wel waar mijn hart ligt. En dan meer op kantoor, ook tekenen, het technisch tekenen. Achter de computer en zo? Achter de computer waar het warm is. Het zware werk, dat wordt hem niet meer. Ja, hier, deze meneer viel jammer genoeg overal buiten. Hij had wel een indicatie gekregen ooit. Maar hij is niet aan het werk gekomen binnen die indicatie. En daardoor valt hij tussen het wal en het schip. Zou dat niet moeten kunnen. Maar het gebeurt jammer genoeg wel. We hebben met deze man nu afgesproken dat we nog eens een keer gaan kijken van wat hij nou uiteindelijk wil. Waar zijn expertise ligt, waar zijn wens ligt, wat hij graag zou willen doen qua werk. En wellicht komen wij werkgever tegen die daar heel goed bij aansluit. Maar we zullen uiteindelijk wel samen moeten gaan kijken van of er een baan te vinden is. En werkgevers moeten in eerste instantie die baan ook hebben. Maar goed, we hebben een groot netwerk. Vooral Soweco heeft op het gebied van mensen met een arbeidshandicap een heel groot netwerk. En wellicht is die goede match te vinden.